Goedendag allemaal. Vandaag was eigenlijk een vrijdag. Ik ben helemaal kapot. Ik heb net gebeld vroeg in de ochtend. Door een instelling ergens in het zuiden van het land volgens mij. Een zware steekpartij heeft plaatsgevonden. Die mensen moeten per direct geholpen worden. Dus ja, ook al heb ik eigenlijk niet de energie ervoor. Dan gaan we toch die kant op om die mensen te helpen. Want kunnen ze niet zo laten zitten. En dan, dat schijnt echt heel heftig te zijn, veel bloed. We gaan zo even kijken wat er aan de hand is. We zijn op locatie. Dat is de entree. We zijn eindelijk bij het laatste stuk aangekomen, althans van de vloer. Daarna moeten we nog aan de muren en zo doen en alle kleine details. Hier is het allemaal gebeurd. Schijnbaar heeft de persoon een hele zware bloeding gehad. Of heeft een slagader of iets dergelijks. Het was een ongeval. En daarom is er ook zoveel bloed vrijgekomen. Maar we zijn het aan het regelen. We hebben nu alle vloeren en dergelijks schoongemaakt. Een matras en zo afgehandeld. Bedframe, badkamer. We gaan nu de deuren, de muren, plinten en dat soort dingen doen. We hebben nu ons pak aangetrokken. Net was dat niet nodig in onze optiek, omdat we moesten alleen de vloer doen. We hadden een goede zaagveiligheidszuiver. Dat is allemaal gecontroleerd, dus maak jullie daar niet druk om. Maar nu gaan we wel heel dicht op het bloed zitten, dus niet veel goede beschermingen. Sorry dat we niet alles kunnen filmen, ook met schoonmaken, want we zijn echt heel druk hier. En prioriteit ligt bij onze veiligheid en die van de mensen hier en het goede schoonmaak en niet bij het filmen. De vlog is leuk, maar prioriteit ligt echt bij de veiligheid. Dus we gaan dit allemaal afhandelen en we laten jullie straks het eindresultaat zien. Maar het gaat de goede kant op. We hebben alles afgerond net. Alle muren zijn gedaan, vloeren. Was met desinfectieoplossing behandeld. We hebben gedaan wat we konden hier, want mensen bleven er de hele tijd doorheen lopen, kriskras.
is niet echt de bedoeling, maar goed, we zitten op een plek waar het een beetje druk aan toe gaat, laat ik het zo zeggen. Maar alles is helemaal geregeld, ziet er weer tiptop uit, deuren van binnen en buiten gedaan, hendels, muren zijn weer wit. Al het bloed is overal verwijderd, plinten, douche. Gekhuis was het, echt gekhuis. Heel zielig hoe deze man hier zo is komen te overlijden. Hij schijnt een zware bloeding gehad te hebben en hij is gewoon helemaal van hier naar de voordeur gelopen. Heel heftig, echt heel moeilijk om zo aan je eind te komen. Maar ja, gelukkig hebben we deze mensen kunnen helpen. En wij gaan nu vandoor. En zien we jullie weer bij de volgende opdracht.